Beekfinale vandaag. Nou, grote wedstrijd. Stugge ploeg. Ja. Ik denk dat je tegen zo'n team alles moet geven. Ja. Eerste duels moet winnen. Oké. Okay. Fysiek sterke ploeg, klappen er altijd in. Oké. Okay. Tactisch niet heel sterk, willen snel de lange bal spelen. Oké. Okay. En dan denk ik gewoon dat je volle bak erin moet klappen, dat je voor de tweede bal gaat. Ja, ja, ja. Schaak in pakken. Oké, okay, en als jullie bekerwedstrijd winnen, is er dan seizoen geslaagd? Ja, dan is het seizoen zeker geslaagd. Ja? En ons doel behaald. Oké, okay, in ieder geval een prijs. 100%. Ja, ik weet wel dat alle wedstrijden thuis gewonnen zijn. Ja, gewoon stug werken we met elkaar, gewoon echt als team. Ja. En ja, we willen gewoon echt door het vuur gaan voor elkaar. Ja, volop voor de winst. Nou, 100% de duels gaan. Ik zei dat het een hele mooie wedstrijd wordt. Maar ja. De beker had wel houden. Terug een defensieve ploeg. Ja. Die ook wel goed kunnen voetballen. Oké. Okay. Maar wij zijn wel beter. Ik denk dat het wel een moeilijke wedstrijd wordt. Ja. Ik denk dat de tegenstander veel strijd gaat bieden. Volgens mij is het een ploeg die, die houdt van hard werken. Dus ik denk zeker dat het lastig gaat worden. Maar ja. Ja, de weeromstandigheden zijn goed. Oké, okay, okay. We gaan een mooie dag maken. Ik hoop op een mooie wedstrijd. Oké, okay, succes. Dankjewel. Ik hoop dat we winnen vandaag. Ja. Een lastige wedstrijd. Oké. Okay. Ik heb twee keer tegen gespeeld, één keer thuis hadden we gewonnen. Ja. 4-3. En uit was het wel lastig, hadden we met 3-1 gewonnen. Een ploeg die compact speelt en vanuit de counter probeert te scoren. Okay. Ja, gewoon een goede restverdediging hebben. Gewoon kansen afmaken. Yes, yes, yes. Ja, daar ben jij voor. Ja. Hey, ik verwacht wel een doelpuntje. Goed. Ik denk wel dat we gaan winnen. Ik denk wel dat we het gaan pakken. We spelen gewoon echt heel verdedigend. Maar ik denk wel we hebben heel veel snelheid. Ja. Heel veel snelheid voorin. Oké. Okay. En ook in een hele stevige middenveld is dus gewoon vaak diepe zoeken. Ja, dus via de middenveld is gewoon moeilijk. Oké. Zij de bal hebben, wat willen we dan? Komt erop. Ik zet de linkerkant dicht. Oké. Okay. Ik ga er tussen staan. Op het moment dat wij al weten dat de voorste dit doen, wat betekent dat dan voor de laatste linie? Aansluiten. Gelijk aansluiten. Waarom? Omdat we hun graag op hun eigen helft willen houden. Ja, zo ver mogelijk van onze goal. Wat is het doel van de opbouw, Klein? Ja, dat je de bal op de helft van de tegenpartij krijgt. Stel nou dat ze in de beginfase hoge druk geven en wij het gewoon even moeilijk hebben. Wat moeten we dan doen? Moeten we dan opbouwen, Denzel? Of moeten we kijken of we de bal in de ruimte erachter kunnen spelen of hoger op het veld? Precies, hoger op het veld. Dan is het gewoon kijken, even de lange bal. Daarin moeten we variëren. Ja, dus niet heel de tijd kort spelen, want dan denken ze tegen ze, hey, mooi, ze bouwen op. We stappen door. Gewoon dan een keer zeggen, oké, sluit even aan, kom even op hun helft. Dan kan je even je rust pakken. En dan zorgen we ervoor dat we het probleem even op hun helft leggen. I want them alive if possible, if not wasted. But I want them. Oh,
zoveel prijs gewonnen, ik heb dit gewonnen, ik heb dit gedaan. Dat is niet interessant meer. Wat wel interessant is, dat je in die eerste 20 minuten de bovenop klapt en laat zien wie je bent. Dat je achteraf straks niet kan zeggen van, ja, had ik maar wat meer gedaan. Die eerste 20 minuten, dat bepaalt het beeld van de wedstrijd. Daar moet je vlammen, daar moet je laten zien wie je bent. Hand in hand, kameraden, voor Feyenoord, voor jezelf, voor iedereen die hier is vandaag. En dan moet je gas geven. En dan maakt het niet uit als je wissel staat nu vandaag, want als je erin komt, ga je vlammen. Want we moeten het met z'n allen doen. En daar gaat het om vandaag. En dan kijk je die wedstrijd niet meer. De 1000 lampen van het Feyenoord stadion. Vier reuzen, elk een Goliath, als de hoeders van de stad. Symbolen voor het hele legioen. Ja, ze roepen ja, en mij daar in de verte. De echo die je waar ter wereld hoort. De klank wordt overal gehoord, de klank van Feyenoord, de stem van de ware kampioen. Feyenoord. Onder 16 en in de halve finale was het te sterk voor NAC Breda onder 17. Eerste bal naar voren van Feyenoord in de handen van de keeper van NEC. Wordt daar uitgegooid richting Guus Gertsen. Maar die gaat verschrikkelijk in de fout. En dan is het al raak. Abdel Belarbi na 2 minuten spelen staat het 1-0. Guus Gertsen let niet op. Heeft niet door dat Abdel Belarbi daarin komt. En dan is het raak voor die superspits van Feyenoord onder 17. 1-0 na 2 minuten spelen. Dan iets later. Vrije trap van NEC. Strafschopgebied in. En die gaat erin. Het is direct al 1-1. Doelpuntenmaker Siep van Ottelen. Na 3 minuten spelen. En wat een wedstrijd zien we dan hier op Varkenoord. Direct al de gelijkmaker voor NEC. Tijn Troost verdedigt goed uit. Kan Feyenoord hier een aanval op gaan zetten als Mimairo Benita goed wegdraait. Fantastisch gedaan door Benita. Trek naar binnen. Kan gaan schieten, maar behoudt hier het overzicht als de bal komt bij Chiloé Zand. Goede schotkans. Maar die gaat via een been van een NEC-verdediger achter. De hoekschop levert verder geen gevaar op. Feyenoord blijft de betere in die eerste helft. Feyenoord vecht, Feyenoord strijdt. En Feyenoord speelt bij vlagen ook goed voetbal. Mooi om te zien hoe de ploeg van Melvin Boel hier deze bekerfinale aanpakt. Als Abdel Belarbi maar weer eens weg is. Belarbi strafschopgebied in en die bal gaat maar net voorlangs zeg. Abdel Belarbi. Bosie, Bosie. Godfather, man a OG. Man a half humble, man a Bosie. Fling a rag a rhythm like it's so free. Bosie, house on the coast. Ja, maar, 12, wat vind je ervan? We zijn met de scherm begonnen. Daarna die goal kreeg ze wat meer gunst op ons. En ook kwamen ze steeds beter bij de opbouw. En ging zo'n variant spelen dat we steeds meer grip op de wedstrijd kregen. Oké. Okay. Ja, maar.
Darby. Wat een speler. In het bezit van het contract tekende vorige week zijn eerste Feyenoord contract. Tijn Troost met de lange bal. Komt goed aan. Goeie bal daar van Tijn Troost. Ook in het bezit van een Feyenoord contract. En dan de bal bij Belarbi. Omspeelt de keeper. Dan is dit 2-1. Het is 2-1. Wat een goal van Abdel Belarbi. Hij zet Feyenoord weer op voorsprong na 46 minuten spelen. Hij omspeelt daar Robin Roefs. En biedt zichzelf dan een niet te missen kans voor de 2-1. Feyenoord weer op voorsprong. En Feyenoord op weg naar de bekerwinst in het seizoen 2018-2019. Maar zover is het nog niet. NEC dringt aan. NEC is op jacht naar die gelijkmaker. Hier teruggekapt, bal voorgezet en een goede redding van Tijn Troost. Uitstekende keeper Tijn Troost. Behoedt hier zijn ploeg voor een nieuwe tegentreffer. Maar het gevaar is nog steeds niet geweten. Grote kans zeg voor Dirk Proper van NEC. NEC blijft komen. Op jacht naar die gelijkmaker. En Dirk Proper blijft hier komen. Krijgt hier weer de bal. Heeft een fantastische beweging in huis. Nog één. En stoomt dan op. En heeft dan ook nog deze fantastische steekbal in huis. Bal voorgezet van NEC. Maar wat goed verdedigd zegt van Denzel Owusu. Prachtig gedaan en behoedt zijn team daar voor een late gelijkmaker. Maar het is nog niet gespeeld. Blessuretijd van de wedstrijd. Nog een keertje ingepompt. Alle mannen van NEC mee naar voren. Gaat Feyenoord dit overleven als de bal nog een keer naar rechts wordt gespeeld? Veel ruimte daar. Maar nog meer ruimte daar bij de tweede paal. Drie man vrij. De Valkie. De Valkie maar uit. De Valkie maar aan. De Valkie aan. En die hoek, Sam. In de hoek. Hou hem in de hoek. Sam, hou hem in de hoek. Best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk the guy, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you can find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. And the world's gonna know your name. You can run the mile. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero. You get the gold. Just
Be believers, be leaders, be astronauts, be champions, be truth seekers, be students, be teachers, be politicians, be preachers, be believers, be leaders, be astronauts, be champions.